Romke van der Ka zoen je misschien wel de Midas Dekkers van de Griene Natuur nemen kennen. Van u uit kweker had hij een enorme kennis, maar hij is kritisch. Hij houdt de tuinkers alle regels een spiegel voor. En hij had een zwak voor keramiek. Dit is het begin wat jou betreft? Ja, dit is het begin van de tentoonstelling. We wandelen de 18e eeuw in. En de 18e eeuw, dat was de eeuw van de buitenplaatsen. Waar de adel en andere rijke mensen in de zomer verpoosden. Geweldige, prachtige gebouwen die eigenlijk alleen maar voor de zomer werden gebruikt. Soms een kruising tussen een tuin en een dierentuin. Want, nou, zo woon je zelf ongeveer ook, hè? Iets minder, maar ja, het lijkt er wel op. Ja. Oké, kom maar. Van der Ka woont in het oude koetshuis van het Hof te Dieren. Een idyllische plek. Zijn achtertuin simmersk een wilde blommengraide, greesket aan een eeuwenoud landgoed. Ja, het heet Hof te Dieren waar we zijn. En dat Hof te Dieren dat slaat op het hof van Willem II en later van Willem III, de stadhouders. En er is niet zo heel veel meer over uit die tijd, maar dit is dan een van de weinige dingen die nog over zijn uit 1650. Muur die in de tijd van Willem II gebouwd werd hier. Wauw, en dat is jouw achtertuin? Het is van Stichting Twikkel, maar ik mag er wandelen. Nou, hier komen we echt bij jouw afdeling. Ja, dit is de afdeling groenten. Want ja, het was niet alleen maar siertuin. Hè. Er hoorde natuurlijk ook een fruittuin bij en een groentetuin. En die groenten die moesten allemaal worden bereid. En nou ja, als grapje eigenlijk werden ze dan zo opgediend. Hè, als een enorme Savoye-kool of een groene kool. Nou, dit is een klassieke Engelse landschapstuin. Zo was het niet altijd. In de tijd van Willem III hadden ze hier rechthoekige karpervijvers. Maar in 1820, 1850 zo ongeveer kwam die Engelse landschapstuin in zwang. En ja, een van de kenmerken van zo'n tuin is dat kronkelende water altijd wat je hier ziet. Nou, hier hebben we geluk, want het terrein is een beetje geaccidenteerd. We zitten letterlijk op de Veluwezoom. Dit is het einde van de Veluwe. En daarom hebben we ook een beetje niveauverschil. Maar de rest van Nederland heeft het natuurlijk niet. En ja, dat water dat kronkelt omdat het de hoogtelijnen in het landschap volgt. En heb je geen geaccidenteerd landschap, dan is zo'n Engelse landschapstuin eigenlijk enorme flauwekul. En ja, al die tuinen van Zogger en Roodbaard en hoe ze maar mogen heten. Het Vondelpark in Amsterdam is een goed voorbeeld. Goed voorbeeld van flauwekul. Ja, dan projecteer je die kronkels op het platte vlak en dan krijg je eigenlijk onzin, want dan kronkelt iets. Ja, om geen enkele reden. Hè? Dat water heeft geen reden om te kronkelen. Dat wordt op de tekentafel gemaakt. En dan wordt zo'n Engelse landschapstuin lachwekkend. Ja, we zijn hier al in de 19e eeuw. Opgedeeld in 2 gedeelten. Hier zijn we buiten in de Engelse landschapstuin. En daar verderop zijn we binnen in ja, de kassen die toen in zwang raakten. Begin 1800. Toen kreeg je de varengekte, zoals die genoemd werd in Engeland. En die sloeg ook naar Nederland over. En ja, toen kreeg je die enorme kassen vol met een beetje ja, niet al te vrolijk stemmende planten. En die planten zelf, waren die kostbaar? Wat kostte een krul varen in de 19e eeuw? Het hangt er vanaf. Er waren allerlei variëteiten. Als die een gevorkt blaadje had, dan was die plotseling weer veel meer waard. En
het was de tijd waarin van één varen misschien wel 50 verschillende variëteiten bestonden. En ja, van sommige liep de prijs dan hoog op. Hè. Denk maar aan 50 gulden of zo. Hè. Wat in die tijd natuurlijk ontzettend veel geld was. Behalve voor de pronk kan keramiek in de tunik tegen functioneel wezen. Nou, dit zijn trekpotten en die zijn bedoeld voor zeekool. Zeekool is een hele ouderwetse groente, of vergeten groente heet dat tegenwoordig. En het is ook een wilde plant in Nederland die tussen de basaltblokken van zeeweringen groeit. En je ziet hem vooral langs de Westerschelde wel, maar op de Hondsbosse zeewering groeit hij ook. Ja, je zet een pot er overheen, een trekpot heet het ook, op het moment dat de zeekool begint te groeien. En dat is eigenlijk nu. Kijk hier, ik weet niet of het zichtbaar is, maar hier, het heeft een soort wortelstok. En hier zie je net de paarse groeipuntjes zie je komen. Je zet er zo'n pot overheen. Je zorgt dat er geen licht bij komt, dus je doet er een beetje aarde tegenaan. Dekseltje erop. Nou, dan gaat hij groeien. Zo omstreeks Koninginnedag heb je van die lange bleke stengels. Lijkt een beetje op bleekselderij. En dan kun je ze oogsten. En dit dekseltje is natuurlijk om te kijken hoe ver de zaak al is. En goed, als de stelen tot aan het dekseltje komen, hè, als je het vergeet, dan hebben ze zoveel kracht dat ze dat dekseltje er ook wel af kunnen duwen. Maar goed, dan eet je het op met ham of met gekookt ei. Een beetje zoals asperges. En daar smaakt het ook wel naar. Maar het is knapperig. En asperges zijn altijd slap. Dus eigenlijk vind ik het nog een stuk lekkerder dan asperges. En Ronke van elkaar het heel wat boeken skreun en er is krekken naaien hier nu. Het jet verwilderen. We zijn waarom in het Prinsessenhof. Nou, hier is het feest hoor, in de 20e eeuw. Ja. Dit is de eeuw van het plateel eigenlijk. Ah. En ter voorbereiding van deze tentoonstelling mocht ik zelf ook een paar stukken uitzoeken. En dit was mijn favoriet. Die schaal met die narcissen vind ik werkelijk prachtig. Binnen in Huizen van elkaar ik alle soorten en maten van keramiek. Ja, nou ja, ik heb wel altijd tegeltjes verzameld. En toen we hier kwamen wonen, was het natuurlijk wel een leuke gelegenheid om ze ook te gebruiken. Want tegeltjes in schoenendozen op zolder, daar heb je natuurlijk niet zoveel aan. Dus ik vind dat je er eigenlijk iets mee moet doen. En hier hebben we ze dan achter de keuken geplakt. En onze vrienden zeiden, ja, en als je dan ooit weggaat, wat doe je dan? En ik denk, dan heeft een ander er plezier van. Dat vind ik nou wel aardig, een volkstuin in het Prinsessenhof. Ja, en de volkstuin is natuurlijk een heel belangrijk onderdeel van de tuinen. Hè? En er is ook altijd enorm veel keramiek gebruikt. Natuurlijk niet mooi beschilderd, maar gebruikskeramiek van aardbeienpotten tot... Deze meneer hier. Ja. Dat is deze, tot krokuspotten, tot bleekpotten voor rabarber en zeekool en witlof. Nou, we zullen zien hoe dat hier in de zomer eruit ziet. Een stuk weelderiger dan nu, denk ik. Hè. Dit is nog een beetje een kale boel, maar ik denk dat het best leuk wordt in de zomer. Het Prinsessenhof maakt het hem op voor een grien seizoen. De tentoonstelling rint op 1 oktober.